Hoi, welkom bij een nieuwe aflevering van Rosso's Running Channel. Vandaag zijn wij in Bennekom. Wij gaan hier een 7,5 kilometer doen, als het goed is. En ja, ik heb er veel zin in. Het is lekker weer. Alweer. Dus we gaan er een mooie run van maken. Kom maar mee.
Het is best een mooi dorp, Beuningen. Het is lekker weer. Beetje tussen de 15 en 17 graden. 16 dus. En ja, klein windje, maar niet te veel. Dit noemen wij hardlopers. Het ideale loopweertje. Lekker in het zonnetje. En ja, het is gewoon heerlijk genieten. Dit gaat weer zoals het hoort. Ik heb zelfs geen problemen met gekke heuveltjes. Ook nog niet tegengekomen in Bennekom. En ja, het is een mooi, pittoresk stukje Nederland om van te genieten. Nou, ik zeg jongens, we gaan gewoon lekker rap verder. Want het liep al zo lekker. Tot zo, tot zo. En natuurlijk moeten wij weer het wereldbefaamde stickertje plakken. En waar kan het anders dan bij het bordje Bennekom. Dit is dan wel Bennekom uit, maar het mogen de pret niet drukken. Wij zeggen Rosso's Running Channel gecertificeerd. Jongens, het mag weer. Ik ga weer een stukje verder en wij zien elkaar zo weer. Yo! We'll be right back.
Nou, je zou zeggen, hier lopen wel heel veel mensen langs. En ik denk dat deze beestjes het ook niet zo'n probleem vinden als wij hier. Ook in Wageningen, want dan zijn we tenslotte aangekomen. Een mooi stickertje neerhangen. Er is één ding wat mij alweer verbaast, maar laat ik het nou niet te hard roepen. De vierkante ronde van vorige keer ben ik ook verkeerd gelopen. Maar ik moet zeggen dat het mij best goed afgaat nu. Misschien leren Garmin en ik elkaar pas nu te begrijpen. Dat zou best wel eens kunnen. Nou jongens, ik ga hem zo snel mogelijk afmaken. Want ja, ik heb er alweer een complete werkdag op zitten. Nou alweer heerlijk aan het filmen. Dus deze jongen kan zijn medicijn wel weer gebruiken. En ik heb een heerlijk wit biertje meegenomen dit keer. Zo lekker in het zonnetje. Nou, ik ren gauw richting Bennekom. En we spreken elkaar zo weer. Tot zo jongens, tot zo.
Wageningen hoog. Ik had al zo'n idee dat ik wat omhoog liep. Natuurlijk, de city of life science en de city of Rosso's running channel. Wat wil een mens nog meer? Ja, ja. Prachtig. Nou, wij kachelen weer even verder. Ik zit nog steeds goed. Verbazingwekkend. Hartstikke mooi natuurlijk. En we zullen er straks wel weer bij Bennekom in de buurt komen. Want tenslotte lopen we een rondje en kom je weer terug op het vertrouwde plekje waar je begonnen bent. Genoeg geluld en door.
Ik schreeuwde net wel zo hard. Naar de wegen hier. Nou, niet zo ver omhoog gaan. Maar in Wageningen hoog begon de ellende al. En nou loop ik weer een klein bergpadje op. Nou, volgens de kaart loop ik nog goed. Het kan in Jampie's Book of Records bijna. Ja, zal ik het toch redden? Heb ik de landkaart een keer tot in de puntjes gevolgd? Dat zou even gaaf zijn, zeg. Nou, zo gauw ik het hele bergje hier over ben, zie ik dat we alweer een stukje naar beneden mogen. Nou, gaan we op dat punt wel weer rennen. En dan rennen we gewoon in één keer door naar Bennekom. En dan gaan we daar de boel eens even weer heerlijk afsluiten. Want volgens mij zit ik nu al dik over de 6 kilometer. Het enige probleem is, als ik mijn landkaartje op Garmin aanzet, zie ik niet meer wat mijn hartslag is, mijn pace, mijn kilometers. Dus alles gaat gewoon op de gok. Ik kan alleen maar een landkaartje zien. Maar ja, dat maakt het weer spannend. Aan het einde kunnen we dan even zien hoe ver we hebben gelopen. Ik zeg, jongens, tot aan de finish. Tot zo. We'll be right back.
Nou, we hebben hem weer gered. 7,5 kilometer. Wij gaan naar de afsluiting. Yo! Nou, dat was een heerlijke run door Bennekom. 7,5 kilometer. Ook nog door Wageningen gekomen. Wageningen hoog. Dat ging ook even hoog. En ja, ik heb mij weer heerlijk bekendgemaakt hier. Door middel van de mooie stickertjes natuurlijk. Ja, ik vind het een heel mooi dorpje is dit, Bennekom. Het ziet er hartstikke leuk uit. Mooie huizen. Dus ja, het was gewoon lekker rennen. Ik ben ook niet helemaal kapot. Het was ook niet 10 kilometer of meer, dus het viel nog wel mee. Maar ik heb wel heerlijk zin in dat Hoegaren wit biertje. Die heb ik ook wel verdiend, zal ik zo zeggen. Wij gaan hem ook maar even openmaken. Vergeet niet, jongens. Druk even op die subscribe-knop. Like deze video even. En druk even op het belletje op mijn kanaal. Je doet mij gigantisch veel plezier mee. En je krijgt elke week weer een hartstikke mooi filmpje van mij te goed. Nou, deze heerlijke Hoegarenwit gaat even gedronken worden. En wij gaan even nagenieten van deze heerlijke, mooie run. Prachtig mooi weer. Ik zeg tot de volgende keer, jongens. Tot de volgende Rosso's Running Channel. Show!